Ik heb hier een auto-ongeval gehad. Ik moest het kruispunt oversteken. Ik stond stil, ben daarna naar links gegaan, heb een auto over het hoofd gezien. En helaas is daar een ernstige wonde bij gevallen. En ik draag dat helaas ook nog steeds bij me mee. Hier op het kruispunt Lochemse-Almseweg gebeurt het ongeluk. Valentijn Krum uit Almen vindt het een gevaarlijke verkeerssituatie. Wat doet het met u om hier weer te rijden? Ja, elke keer als ik het kruispunt oversteek, dan komen de emoties hierboven. Dan word je weer teruggebracht naar het moment van het ongeval. Het kruispunt is levensgevaarlijk. Het is wachten tot er nieuwe ongevallen gaan plaatsvinden. Ik was bang dat ik met mijn hoofd tegen het linkerraam zou klappen. En daarna weet ik eigenlijk helemaal niets meer. Ik heb EMDR-therapie gevolgd om de verschrikkelijke gedachten een plek te kunnen geven. Er gebeuren vrij veel ongelukken en veel bijna ongelukken. Als je de weg over wilt steken, zeker in de spits, dan is het vrij lastig. Kun je tot halverwege komen en dan kun je de andere helft nog niet over. En soms als er dan auto's af willen slaan, dan sta jij eigenlijk in de weg, moeten zij remmen. Nou, daar gaat het vaak mis. Een inwoner ziet vanuit de tuin het vaak misgaan. Moeten daar nu echt doden vallen voordat jullie een besluit kunnen maken? De provincie heeft dan toch wat middelen, maakt er gebruik van. Als ik het voor het zeggen heb, dan leg er maar een rotonde in. Dan is het, dan ben je in één keer van alle ellende af. De afgelopen maanden hebben er diverse aanrijdingen plaatsgevonden met gewonden. En ik roep de betrokken partijen zo snel mogelijk op hier wat aan te gaan doen. De verkeerssituatie in de Achterhoek is nu door de inwoners op de kaart gezet.